ga het zo zwaaien. Doe het gewoon zwaaien naar de webcam. Goed gedaan. Ah, ik ook. Cool ook. Goedenavond. Weer een aflevering van de Speelkraam. Vandaag gaan we laten zien een beetje wat Magicka is. Ik heb het pas geleden voor Roel gekocht en ik heb al jullie tijd geleden voor mezelf gekocht. Kostte toen iets van €2,50 volgens mij. Ja. Het is een spelletje wat ze van boven doet, Suus. En best een tovenaar en dan kent ze verschillende elementen, kan ze met elkaar mixen, zodat ze een toverspreuk maakt. Het is best een uniek spelletje, zeg maar. Tenminste, ik heb nog niet echt veel spelletjes gezien waar ze zodat de elementen moest mixen, zeg maar. Dat is inderdaad wel leuk gedaan, ja. Ja, we hebben het vorige week heel even gespeeld om te kijken precies wie dat zit en zo. En ik heb van tevoren al een hele tijd geleden heb ik het nog eerder gespeeld, maar we zullen gewoon even gaan kijken, denk ik. En nu even het route moeten gaan, want de muziek zo in de weg. Maar kom nou weer bij. Is goed. Goed is. Anders moest nog eens een invite sturen. Ik zal ook nog eens een invite sturen. Dank. No problem. Nou, zit ze erin toch? Ja? Ja, met wel. Ah ja, ik zit nog connecting. Ik zal je anders even inviten. Net zo traag hoe dikke stront aan een trechter. Dat is echt traag, ja. Nou, niet vroeg te branden. Ik heb dich net weer geïnviten, hè? Ja, ik heb het opgeklikt. Ah, jong. Anders moest ik eens hosten. Ja, dat moet toch niet goed maken. Ik weet niet. Zal ik dan nog Gewoon... Zal ik nog een opnieuw maken? Ja, doe dus. Pak weer Epic als wachtwoord, goed? Dat is niet hard zeggen, hè? Ja. Oei, is het als Join, gaan we. Episch. Ik kan ze verschillende pupjes kiezen, hè? We hebben even afgesproken dat we dat goede pupje zouden kiezen, hè? Kijk. En ze nu lopen verschillende pupjes kiezen. Verschillende kleuren. Groen is mijn lievelingskleur. Pak blauw en blauw is mijn lievelingskleur. Dat is goed. Dan begin ik dat tegen 7, hè? Het spel staat in 1 seconde. Mooi dat ze dat aangeven. Handig. Stay a while and listen, and I will tell you a story. A story of dungeons and dragons, of orcs and goblins, of ghouls and ghosts, of kings Is het and filmpje zijn of dus skippen? Ik heb geskipt. Ah, ja. Het is gewoon een mooie knak. Een mooie knoekje die het gedeuns vertelt. Velde, Jeva Vlad, o Jeva Nol Vampir. Jeva Valda En dan beginnen vampier zetten. Spatsenhanden. Ja, de taaltje is best wel grappig. Ik weet niet of het afgeleid is van een echte taal of zo, maar... Grimnir Borts, Monster is Skogen, Oder Hjalp, Jevlad, Nul Vampir. Nul Vampir. Spitsamen. En een hoop dinges. Nou, ik ben dus de groene en Roel is de... Ja, wat is het? Turquoise. Blauwachtig. Dan wil je gewoon niet lopen, dan kan ze lopen met de moes, beetje wie Diablo. Oh. Als ze shift dan nooit, dan kan ze niet ook. Helde, look near Dunka Midgård, hjälp Nee, ze wil Dunka. Dunka. Ga ze mee downstairs? Ik ga mij in Dunka, ja. We gaan Dunka. Dunka is trouwens volgens mij een feestje bouwen. Zo gaat het. Dunka. Ga het los. Hey!
Stormen dunker redan. Men jag är redan vid halvt oster. Bli inte arg. Baileys bättre klättertorn. Ju mer oster. Baileys bättre klättertorn. Dunker. Det Ik heb er even even geslagen. Sluit er dat bedek ook weer vandaan? Ja. Ja, er valt een van Mlieg en zo'n gaar. En het grappige is dat ze nou als je goed kijkt naar de schaduw, dan zie je dat er plankje overheen gooien. Ja. En nu beginnen we eigenlijk. Het is eigenlijk een beetje een oefenlevel. Er wordt een beetje uitgelachen hoe dat allemaal gaat. Hoppa. We hebben dus nu allebei een staf en een ding. Kijk, met W kent ze dus... Oh shit, ja. Kom, wat heet dat touw doorhaken, jong? Ja, ik weet niet waarom, maar ik kan niet bewegen. Dat zal ik even afmaken. Oh, wacht. Dat mag natuurlijk eerst. Ja. Wat zijn doen, Waarom joh? kan ik kan niet bewegen. Steeds bij mij ook stil. Maar ik zal je even neerhaken. Of misschien als ik het scherm moet lopen, dat het wel gaat dan. Dat is vorige keer ging het gewoon in één keer gaan goed. Nee, weet niet. Nu kan ze Ah, nou in ik wel. Dukken. Dus kijk, wacht even, ik leg het even goed. Hier rechtsonder is verschillende soorten elementen. Ik heb nu alleen nog maar ja, leven, wat Roel net gecast heeft. En een dikke blokken. Je kunt ze maken, zeg maar. En ook is er dus ook vuur. Je kunt ze zeg maar een combinatie maken van verschillende dingen. Ik heb nu 2 keer vuur en 2 keer een aardbal. Dan is er dus een vuurbal. Oeh. Het grappige is, als je alleen vuur pakt, dan komt hij niet tot dat ding van. Maar als je vuur pakt wat gewoon erbij, met Stijn erbij, dan schiet hij zo weg, zeg maar. Dan maakt ze een vuurbal. Dan krijg je ook elektriciteit, dan krijg je langzaamaan, krijg je zeg maar allemaal die dingen. Oh. Nee, als je in het water loopt, dan word je ook echt na het, zeg maar, als ik nu iets elektrisch zou doen, dan doe ik mezelf pijntjes. Wat is er hier? Dan moest ik zelf hier even met vuur doen. Wat is er hier? Oh, daar zit ze in het water bij mij. Nee, ik sta hier. Oh, ik zie nog niet. Zie je me al? Ja. Ja, maar niet. Rode, snap dat al. Dit is grappig, want dit is dus ook ijs. Ik ga nu ijs, ik ga dit ding helemaal bevrieren. Zodat ze er omheen kan lopen. Als je op ijs loopt, dan schuift ze ook echt verroerd, zeg maar. Kom nou maar. Ja, ik zie nog niet, dus ik weet niet wat ze zit. Ah. Ik weet niet waarom, maar... Dus wel met spreuken en zo dan. Nou, niet. Dus wel dat vuur goed gewoon. Ja, dat wel. Water. Hey. Ja, dus je kan ze ook verschillende dingen doen. Dan moest ik hier eens terug maken, bro. Ah, wie? Ja, ik heb die terug gemaakt. Wie kan ze ook weer op zichzelf casten, waar je met rechter Met moet. middelste moes doen. Ah. Dan moet ik dus HS af. En als ik dan op spatie doe, dan... Rennen! Kut. Oh, red. Ik ook. Oh, dat ziet me toch niet, dus ze weet toch niet wanneer ik hem aanval. Splash. Hoppa. Hij is echt de echte eindbaas.
is best wel grappig op zich, want... Zit er ook alweer. Is er nog een E? Dat hoeft ze me niet te helpen, voor het staat. Hey, wanneer dat ding proberen kapot te maken, waarom gaat dat niet? Nee, misschien was het met vuur doen. Oh ja. Dat heb ik ook geprobeerd. Kijk daar, zien we weer op de duiken. Wow! Near Redba! Die zijn titter neer Fritzel. Op de Fritzel duiken. Die is niet missa. Anywho. Hey u? Ze is Dan nog kent ze steeds, deze hè? ook, nee ik zie er echt nog niet. Ja. Stom. Paaf! Ja, die gasten kent ze dus ook vermoorden. Dat ik hier zo met... Allemaal in de stand zaten. Oh! Wat is het doen? Zelf het mollen. Ik heb tegen geheeld, joh. Kom mee, man. Beste durken. Oh. Zie ik nog niet. Vaag. Dat is een beetje raar, ik zie dich wel. Laten we dit ook maar eens even afmaken. Je kan ze niet afmaken met de helft, man. Kan je ook niet bevrezen. Oeh, dat was er gelijk. Oh, fuck. Wat was het ook alweer? WA? Revive. Ja. Ah, dat zie ik toch wel. Oh, dat is handig. Ah. Oh, wacht. Steeds nu weer stil of wat? Ja, Oh, ja. ik kijk nog met techniek, zeg maar. Het ligt eronder. Wow. Weet je dat? 40 jaar. Dus mag niet leggen. Ja, jawel, maar doe labs weer bij mij. Hè? Ken niet. Ah, wat was zich dan? Ja, ik ben de groene. Ja, ik zie nog niet. Dan ben ik dat zelf. Wat was zich dan? Hey. Nou, Oh. ik heb toen net een effectjes uit. Dat zie ik niet. Wat? Dit is echt raar. Laat de kill met rust, man. Nee. Oh, filmpje gestaan. And over the troop I can travel the bra. Het trip uit de product van de bar. Ah, Jeanette. The bar is plaats in Noord. Het vette is, kom maar gewoon weer naar boven lopen, want anders... Gewoon naar boven. Dat is zo'n schild om de geen of zo. Ja, de vliegende steen achter me. Oh. Ik heb mezelf gewoon door de steden met de kop te laten vallen. Nou? Dat is even AW doen. AW en dan spatie. Ja, dat ga je niet, want ik... Of WA dan. En dan spatie. Oh ja, dat gaat wel. Ah, nou zingt toch wel. Ja? Ja. Dank je. Hoppa. Het grappige is dat ze elkaar dus weer kunnen ze reviven en elkaar kunnen ze helpen, zeg maar. Ik heb Ja, dat is bijvoorbeeld... Ik heb bijvoorbeeld hoe ook levens toevoegen, zeg maar. Ik kan mij ook in de fik zetten, zo te zeggen. Laat dat. Oh, ik ben in het water gegaan, ik kan niet zwemmen. Oh, ik ook niet. Wat is dit, man? Waarom? Waarom loopt ze in het water? Defeated, dat heb ik verloren. In een beginlevel verloren, wie kan dat? Ah. Kom. Die kost ook alweer... Oh ja. A is een A. Oh, kak. Maar joh. Die kost ook alweer die defense maken. Ja, met E.
Maar doe het zichzelf maar eerst even healen, want... Oh, wacht, dat is... Dat is het verkeerde. Nee, ik wil even gaan proberen. And where the trooper can travel. Nou, dat trooper can travel abroad. Dat is echt mechanisch, jongen. Ah. Ik wil heel even in het water proberen te... Ja, verdamme. Wist toch de klootzaak? Rest me even, hè. Ja, dat jij deed. Jawel. Ja, moet ik in het water? Nee, dat kan ze van heel doen. W en dan A. W-A spatie. Ja. Oh. Nou, neem ik mollen. Oh, dat ga je dan nog gewoon. Dan kan ze al het water gaan bevreren. Nice. Dat is wel snel zien, denk ik. Ah, kak. Mooi even. Ja! Wat, hè? Nee. Ik kom ook op het is. Nee, dat bevroest mij. Oh. Oh, daarom loop ik zo langzaam. Dat ik bevroren ben. Oeh. Hey, lekker een boek. You learned Greece. Wacht even. Q. Nee, ja, Q, D, W. Q, D, W. Wat is dat Greece staan? Hoe komen we weer boven dan? Oh, ik heb ze laten groeien of wat? Oh, dat is gewoon... Hè? Ja, dat is vet zeg maar op de grond. GV. Maar wie komen we weer boven dan? Weet ik niet. Ik denk dat we weer terug moeten. Ik wil geen naar boven. Dus de Grease daar heb ik ook een ding van. Hè? Huh? Ja, de glijs echt verroerd inderdaad. Ben ik je gewoon verroerd en douw, hè? Ja. Snap ik. Oh, dus we zullen wel heen boven moeten. Ja. Oh, kut, sorry. Wie deed dat ook alweer? W en dan A. En dan spatie. W, A en dan spatie. Ja, maar dat deed dan niet. Nou, dan moest ik zelf Pak na het. dan moest ik zelf hier even terugmaken. Ah. Dank je. Ah. Zo. Dank je, San. Moet ik hier nog wel mee? Ik doe net de sprint. Ga je zich zo'n moor bouwen. Wie deed zo ook geweest? Azaf. Maar dan moet je eerst even... R. Oh ja. Checkpoints. Drukken. Ja, ik moet de troll toch geen... Ja, dat is oké. Helley. Nee. Rappa Kellerati. Wat? Rapa Colorate. Hey. Ik heb goed gevonden dat elektriciteit werkt best wel goed tegen verschillende dingen. Zo. Een plan, joh. Hé, daar ligt een kop. Kellerati. Waarom is die klaar, hè, jong? Wacht, nee, er zijn er nog meer. Oh, laat, we gaan nog met elkaar weg.
Laat het eens uit. Ik ben krank. Waar is krank? Ja, ik kan ze gepoisoned worden, maar ze met A maar zichzelf healen. Haste. Seriously? Seriously? Maar ik heb dit rol. Ja. Ah, Helday. Seriously. Björn. Moody Carl. Bjorn. Het is het verkeerde. Ja. Zet die gewoon allemaal in de stroom. Oh, Robin, doe het. Rest me gaat. Wie ook alweer? WA. Yo. Ja, maar weer doe het. Die gasten die scheet ook op tijd. Als ze niet van die pielen met stroom. Snel, WA. Oh, dat ik hem met naad maken, dan doe ik hem met stroom. Zo. Oh. Hebben we al. Oh, splat over heen. Oh, wat een bloederig spel. Sin konge har blodjo? Veel Is geweld. dat botjo? No! Captain Andrilla! Captain Andrilla! Urke Turke! Ze is toe je vuur te maken. Level complete! Oh, goed man. Toch nog gehaald. Yes. Echte helden, echte tovenaars. Attack of the Goblins. Zullen we de chapter 2 dadelijk spelen? Young and bold visor. Hey. Zullen we de chapter 2 Huh? dadelijk spelen? Wat hè? Zullen we even kijken wat we ervan vangen en chapter 2 dadelijk spelen? Ja, is goed. Is goed. Oké. Ik denk, praat even duidelijk tegen dich. Ja, dank je. Oké, dan zeg ik heel even pauze, hè. Dan zet ik heel even dat opnemen op goed. Dan zet ik hier even weer terug op dat andere scherm. Cool, wat vond ik zich ervan? Ja, dat is wel lachen. Ja, dat al eerder gedaan hè, maar... Ja, weet ik. Ja, ik vond het ook wel lachen. Dus, ja, het idee is wel tof. Dat heb ik inderdaad ook nog nooit eerder gezien. ja, alleen ik denk dat het best wel gaat, dadelijk het moeilijker weer. En dan dat ze de echte skills goed onder controle moesten hebben, zeg maar. Ja, je moet echt onthouden en zo. Ja. Ja. Zo tientallen combinaties en ja. Mhm. En ik denk Zoals dat ze dan wat? ook, zeg maar, zeker omdat ze dan samen kunnen werken. Als ze bijvoorbeeld ene water duiden en de andere duidt elektriciteit, ja, dat versterken elkaar. En dan Ja, precies. krijg je harde keys. Mhm. Dus dat is wel tof. Ja, ik denk dat we meteen hier nou maar level of het tweede chapter gaan spelen. Dus als je wel kan je naar mij kijken. Like ons op Kopboek. Facebook, Kopboek. Ja, ik zou zeggen, tot de volgende keer. Speter. Tot dadelijk. Totaallijk. Ja. Ga je? Ah ja. Doe ik weer zwaaien, denk ik ook. Oh ja.